starter van het jaar Donderdagavond werd de starter van het jaar 2016 gekozen. De 4 kanshebbers waren eerder al uitgeroepen tot starter van het kwartaal en verschenen in chronologische volgorde op het podium voor een korte presentatie. Allereerst was dat Loes Heldes van Vitaal ID. Zij werd gevolgd door Claire de Zwart en Sanne van Wegberg van Foodbar Jumper. Sandy Uitenhoeven van Gewoon Doen werd in het derde kwartaal tot starter van het kwartaal verkozen. En als laatste genomineerde gaf Olga Roffers van Zwart op Wit Notariaat haar presentatie. Na deze presentatie was er onder andere nog een kort interview met Niels Raamakers van 11 Graden. Hij won in 2015 de titel starter van het jaar. En uiteindelijk kwam een verlossende woord van Judith Pijnenburg, directeur bedrijven Rabobank Horst Venray. Ik zal het maar niet heel spannend maken en het nog langer laten duren. Want de winnares is, de starter van het jaar 2016 is Zwart op Wit Notariaat. Kom maar naar voren. Olga, je hebt gewonnen. Eerste reactie graag. Ja, helemaal geweldig. Superleuk. Ik ben ook super trots. Ja. Wat zijn je plannen voor het komende jaar? Nou ja, uitbreiden wat ik nu doe. De trend die ik heb gezet met kantoor, mijn visie eigenlijk de komende jaren nog verder doorzetten. Ga je nog meer mensen aannemen in dienst? Nou, op dit moment nog niet. We zijn met z'n drietjes en dat gaat prima. Ja. Hoe vond je het afgelopen jaar gaan bij jou als beginner? Ik vond het heel leuk. Het is ook zwaar, het is ook hard werken. Maar ik ben super trots op het resultaat. En vooral dat mensen zeggen van wat ik als visie had voor kantoor, dat ze dat ook voelen. En dat is gewoon super. Hoe heb je je voorbereid op deze avond? Nou, eigenlijk vrij laat. En vooral het verhaal niet te vast uit mijn hoofd geleerd, maar vooral een beetje uit de losse pols proberen te vertellen. Maar je hebt je toch wel voorbereid op een of andere manier? Ja, natuurlijk heb ik me voorbereid. Dat is al weken van tevoren dat in mijn achterhoofd al zit van wat wil je ongeveer vertellen. En een paar dagen van tevoren komt dat dan eruit op papier. Wat had nou de meeste invloed op de jury, denk je? Het bezoek of jouw presentatie hier? Wat ik hoor net is het de presentatie, hoe ik er stond, maar vooral ook het voortraject. Hoe word je notaris? Dat dat toch echt wel een lange weg is. En niet dat je bedenkt, ik start een notariskantoor en volgende week begin ik. Oké, de volgende stap is misschien zakenvrouw van het jaar? Wie weet, maar rustig aan, rustig aan. De maartuitzending van Venray en Bedrijf aan tafel staat geheel in het teken van de starter van het jaarverkiezing.